Ze kan niet zonder muziek. Het is haar lust en haar leven. Nikki Seele uit Kessel is genomineerd als Young Professional voor de Limburgse Popprijs. Seele is mede-organisator van evenementen zoals Rock Along Live en Ecopop. En ook is ze als vrijwilliger betrokken bij onder andere Omroep PNM en Popplaza. Ik maak zelf ook muziek en ik vind het belangrijk om anderen daarbij te ondersteunen. Of het nu met zangles geven is of evenementen organiseren of jonge mensen podium geven. Ik ben best wel gefocust op jongeren om die gewoon een plekje te kunnen geven in de muziekindustrie. Want ik weet als geen ander hoe lastig dat is als je jonger bent. Dus ik wil gewoon andere mensen kansen bieden en andere mensen helpen. En dan zie ik jongeren stralen op het podium en dan krijg ik gewoon echt kippenvel. En denk, wat zijn mijn kindjes, zeg maar. Seele is niet de enige genomineerde uit Peel en Maas. Ook Anne Grubbe uit Balo maakt in dezelfde categorie kans. Ik zat toevallig in een meeting, ik werd gebeld door een onbekend nummer. Ik dacht, huh? En toen hoorde ik het heel slecht, dus daarna werd ik ook teruggebeld. Was van, je bent genomineerd. Ik zo, ah. Dus dat was eigenlijk heel erg onverwachts in de meeting tussendoor. Anne is junior marketeer bij poppodium Grenswerk in Venlo. Ik hou me voornamelijk bezig met promoten van shows en alles voorafgaand de shows. Zodat er zoveel mogelijk mensen hier naar Grenswerk komen en kunnen genieten van onze shows. Het leuke is hier, zeg maar, er gebeurt echt van alles. Dus we hebben talentontwikkelingen. Dus bijvoorbeeld, ik speel op Zomerparkfeest. We hebben grotere shows van tributebands hebben we hier staan. Maar ook bijvoorbeeld Flight in de Joriskerk. Dus eigenlijk alle genres komen hier voorbij. En dat vind ik vooral heel vet. Je ontdekt ook nieuwe muziek hier, ook als je hier werkt. Voor beide geldt dat ze graag anderen een podium bieden. Ja, ik vind het gewoon belangrijk om anderen ook in hun kracht te zetten en anderen te zien stralen. Want dan denk ik van ja, ik vind het toch fijn dat ik een stukje heb kunnen bijdragen aan hun geluk. En buiten de culturele sector, wat ik ook heel belangrijk vind, muziek helpt mij als ik zelf in een put zit. En ik heb wel eens dat mensen naar mij toe komen, oh Nikki, dankjewel dat je dit hebt georganiseerd. Ik zat in een put, ik voelde me niet lekker. En nu door deze zangles of door dit optreden zit ik weer zoveel beter in mijn vel. Denk ik, ja, muziek doet veel meer dan alleen verbinden. Het helpt ook mensen. Dat vind ik zo mooi om te zien. En de wereld is klein, want Nikki en Anne waren ooit klasgenoten. We hebben vroeger samen in de klas gezeten op het Bouwens. Dus dat is wel heel erg toevallig dat dat nu zo samenkomt. Ja, we hebben allebei op het Bouwens gezeten en we zijn volgens mij allebei naar Barcelona op examenreis geweest. Dus ik had er al een berichtje gestuurd van, oh wat leuk dat je ook genomineerd bent, super tof. Dus onderling hebben we alle genomineerden al een beetje contact met elkaar. Ik denk dat het vooral ook genieten is en ook even gewoon terugblikken inderdaad. Ik denk dat vooral zo'n nominatie heel erg mooi is om terug te kijken op alles wat eigenlijk alle genomineerden in het verleden ook hebben gedaan en wat we nog allemaal van plan zijn. Dus ik denk gewoon dat vieren en ook met de andere 2 genomineerden. Dat het gewoon super tof is dat we in deze industrie mogen werken en zoveel mooie dingen mogen doen. Dus ik denk dat dat de voorbereiding is. Dus het wordt een gezellig feestje denk ik daar in de muziekgieterij met z'n allen. De Limburgse Popprijzen worden 8 december uitgereikt in Maastricht.